Good morning. Dit is Milton Leven van Burns Lake, BC. Ik hoop je alle een zeer schöne Fredagsmorgens, August den 4. Mag God met je zijn vandaag. En vandaag we waren in thema van wandelen. Vandaag is het licht te wandelen. Wie zal licht wandelen? Zoals Jezus zei dat in Johannes 8, vers 12. Hij is dat licht, en die wat mij navolgen doen, die worden niet in finsternis wandelen, maar die worden im licht wandelen. Die worden im licht des Lebens wandelen. Zodat meint, we worden im licht zijn, we worden niet im duister zijn en niet meer weten waar we te gaan, wo we gaan zullen, of wat we doen, maar das licht rammen ons. En dat is zo schön, wanneer dat licht uitkomen dat, zoals het zei dat in de Rijmer, die mensen die wisten van God, maar ze deden God niet danken en ook niet prijzen, en doorwegen wordt hart duister. So dit is mij zeer wichtig geworden, dat we dat leren doen, God te danken en God te prijzen. Wanneer we dat leren doen, dat meint in ons hart, dat we een dankbaarheid hart hebben, en dat we rijdt zijn God te prijzen, van God te zeugen, dan waar we im licht wandelen. En ik geloof dat helpt ons ook zeer veel om overkomen, over schwierigheden overkomen, wat immer die schwierigheid is vandaag. Dat kan zijn, dat hast in einer uit die Familie verloren, in Noah verloren, oder de juist irgendwo door een zeer schwere kampf durch. We hebben aan alle dingen God danken, en wanneer we God leren te danken, even in schwere dingen, dat helpt ons dat we kunnen zich hebben over een kampf we bijna zijn, en dat we kunnen vredig zijn, en dat we kunnen God prijzen. De Bijbel zegt, wanneer we dat niet doen, dan wordt ons hart duister worden. En dat is zo schön, wanneer het duister wordt aan een mens zijn hart. En zo zegt het ook in Epheser 4, vers 7, daarom zijt niet met een missen mitgenossen. Dit redt hiervan, en Jezus, de apostel Paulus redt hiervan, in Epheser 5 van alle verschillende soorten zinden. Dan zegt hij, met die zal we niet mitgenossen zijn, we zullen niet met dat metgaan. Wegen hij zegt in 8 vers, denn ihr waret in finsternis, nun aber seid ihr Licht in dem Herrn. So wie wir in die finsternis, aber die Zeit ist vorbei, nu zijn we am Licht. Dan sagt er in vers 9, wandelt wie die Kinder des Lichts. Die Frucht des Geistes ist allerlei Gütigkeit und Gerechtigkeit und Wahrheit. Und dann in 10. Vers, in Epheser 5, sagt er, und prüfet, was das sei, wohlgefällig dem Herrn. Zie, dit is waarom we met hem licht zijn. Wanneer we in finsternis zijn, gaan we niet meer prüfen, wat er recht is, en wat er aardig is, en wat ik zal doen, en wat ik niet zal doen. Wanneer we zijn im Duistere. Krijgt dus natuurlijk, wanneer een mens im Duistere wandelt, hij kan niet zijn waar hij jet, en hij jet, wherever, hij valt aan, hij staat zich, maar hij weet niet waar hij zal gaan, wanneer alle weg wat hij checkt, dat is bloß Duister. En zo is het manchmal in het juiste leven met een persoon wat heeft opgeheerd met God te danken en God te prijzen, en den zijn hart wordt het duister. En dan im 11. Vers sagt het, und habt nicht Gemeinschaft mit den unfruchtbaren Werken der Finsternis, vielmehr dieselbe strafen. En die worden strafen, wanneer die im Licht komen. Krijg zo samen Tiere, kleine knippers, die ranen im Duisteren nennen, wanneer op eenmaal Licht eingeswitcht wordt aan de stoof. Dan zijn die kleine schurken en zo wieder, die ranen irgendwo een lachen nennen, wo het duister is, want die willen niet am Licht zijn. En zo dat een persoon wordt door een duistere wandelt dat, wanneer irgendwer ramkomt, wo Licht is, dan is dat amakkelijk. Maar Jezus zegt, wie zijn dat licht in deze wereld. Hij heeft ons het licht gegeven, en wie zijn dat licht, en dat licht dat zal niet bedekt worden, ingesteld worden, maar dat zal daar licht is, omdat de finsternis uitgedreven wordt. Zo wie immer licht eingeswitcht wordt, dan drijft de finsternis uit. En we God laten dat licht aanswitchen aan ons hart, dat de finsternis uitgedreven wordt. En dat is de beste weg, of de einzige weg, om finsternis, om het duistere uit ons leven uit te krijgen, als wanneer dat licht neemt komen dat. En wat komt de licht neemt? Dat komt alleen doordat we Jezus Christus kennen leren doen, en dan hem loven en prijzen danken voor wie hij is, wat hij gedaan heeft voor ons op Golgotha, hij zijn leven gegeven, dat hij omkreuz voor ons, en dat hij ons de Heilige Geest gegeven heeft, en dat hij ons geroepen heeft, dat we durven Gottes kinderen zijn.
Prijs dem Herrn.